zijn in the middle of nowhere. Ergens in het bos. Aan het lopen. Ik wijs jullie waar wij momenteel lopen. Schoon. Ik weet niet of jullie kunnen zien. Er is geen stroom. En we hopen om een paar spooky, scary dingen te zien hier. En dan gaan we met jullie delen. Blijf kijken. Ik wil niet dat we gaan verdwalen. Er zijn een paar interessante bomen. Wat is die rode ding hier? Dat je moet stappen of zo. In de avonduren kan je veel ontdekken. Dit is de toiletsituatie. Ziet er wel netjes uit. Er is water. Dus hier gaan we vanavond naar het toilet. Is het koud? Ik tak awal ini. Tak awal ini. Tak awal ini. Tak awal ini. Ano ko awal ini? Masaya sana so. Ano ko ba bro? Ano ko ba? Jom pa tabi. Zoals jullie zien, zijn wij aan het genieten. Water is koud. Lekker. Waar is die waterval? Kom hier! Kom nou! Zoals jullie zien, het regent. Het is erg koud en erg gezellig. Blijf kijken. Ups. Die bladeren lijken op rupsen. We gaan zo meteen weg. Hoe was het? Ja, leuk. Prettig. Nog vele na deze? Nog een keertje, dat is soms wel een beetje regen. Ja, regen. Maar het was niet zo erg. Het was lekker koel, toch?
Basking in the sun on beach. Okay. Charge na. Balik na office. Ako may mag-uburan sa Yes, lahat. Tinawag this water.